Ja, waarom zeg je nou welkom bij... Ga door. Ja. Zijn er andere criminaalbeelden? Nee. Ik weet niet hoeveel ik kan verklappen. Ja, precies. Ja, misschien moet je... Vertel maar iets over specifiek over Sint Maarten. Specifiek over Sint Maarten is er vandaag een besluit dat we de zevende tranche integratiesteun wel zullen krijgen. We hadden een paar opmerkingen en die hebben we ingebracht en het is meegenomen. En die dingen worden met PZK behandeld. Dus Oké, de zevende tranche voor Sint Maarten. Dus het besluit is nu genomen, niet voor Sint Maarten. Ja, dus en niet ergens volgende week precies. Verklappen wat er En is het in één deel of zijn er twee deeltranches? Nee, het is gewoon één deel. Ja, en dan de volgende tranche, als het nodig is, zou de achtste tranche. Ja, precies. Dus voor Q3 is het vanaf oktober tot december 2021. En daarna zijn we en hoeveel geld hebben we over? 22 miljoen. Antilliaanse guldens. Oké. En waarom heeft Sint Maarten nog deze tranche nodig? Waar zal het geld hoofdzakelijk aan besteed worden? Dat ben ik helemaal niet op de hoogte. Maar ik weet dat zo'n 70% van het geld aan SSRP eerder besteed werd. Ja. Dus in het CFT-rapport vonden ze dat Sint Maarten wel een behoefte aan liquiditeitssteun hadden. Ja. Dus misschien gaat het over de salarissen en de processen van de overheid aan besteed worden. Ja. Goed? Bent u blij dat het er doorheen is? Ja, natuurlijk. Is het een lange strijd geweest of was het deze keer minder moeilijk Deze keer was het minder moeilijk. Deze keer was het. Wat waren de pijnpunten? Nee, maar Sint Maarten heeft aan de voorwaarden voldaan. 100% voldaan? Er is altijd een overweging of de interne processen van het land iets misschien een beetje terughouden of achterhouden. Dus maar PZK vond dat wij genoeg voldaan hadden om het liquiditeitssteun te geven. En nu gaat u meteen beginnen met het proces voor de achtste liquiditeitssteun? Of is dat iets wat u nu echt gaat afwachten en dan kijken of het überhaupt nog nodig is? En CFT moet ook laten weten of er een behoefte is. Dus dat moeten we afwachten. COVID-19, we weten niet wat er volgende jaar ermee gaat gebeuren, wat dat voor onze economie zal betekenen. Dus, maar in ieder geval heeft u nu die 22 miljoen en dan kunt u tot het eind van het jaar uitzingen als het goed is. Was die 22 miljoen ook vanaf van tevoren voorspeld? Want de economie die draait nu een beetje. De CFT bepaalt hoeveel geld je in een lening van Nederland kan krijgen. Dus dat 22 miljoen was wat toegekend kan worden. Oké. Hartelijk bedankt. Sekita Gafmen di Sint Maarten, conosco conversar com ele aqui na Binnenhof. Permitimos datas nem me comitas políticas, mas seca muito com é porque ele tem vista. Nós está pendente olha para mira se sobrar esse nome da bota sinta tem Rijksminister dat sal even voor. Perdão. Anto asine ina no sanya dinang kikota local ko abini afo. Mas claro, está interessante passar. Contar com dos outros islas nang sinang tambe a queda claro. Esse é de tranche maneira é que a Sint Maarten na explica hoje aqui. E também se esse caso kita suma nang que nós estamos piando de que o CFT é dona com nang porfia na Holanda. A situação não tá fácil. Pero a realidade que nós temos vivo com ele, também espero que o mais tanto possível nós podemos buscar informação. Entretanto, aqui na Binnenhof, costa calma imensamente, costa abrir de mudou imensamente, a maioria de prensa abandonar lugar aqui na Anang, aqui, costa abrir mais tranquilidade, que me indi a sombra que não tem nada particular mais para tomar lugar no momento na aqui. Vamos esperar que nós podemos ganhar mais informação pouco de Gafmen di Corsau e também de Aruba. Até que dia? Sim. E também se nós mais claro também. Hoe en wat. Me doen de gomen. Gewoon wat que dia na Facebook. Sim. Sim. Está te digo só. Também é de Aruba e também Gafmen di Corsau. Das saliendo no momento ng aqui.
Laga nos waki nos Spanje already Aruba itan bedi ko show. Pa. Nos waki ko nanto bem nos nesse momento ng aki. Di lo que se trata entrevista para a situação atual, se dado caso a keur goed de zevende tranche para os outros is nang aung ada menos pressão, mais tranquila. É sfeer dat wat tranquila gevonden. Voor Sint Maarten weten we, die krijgen deze tranche van liquiditeitssteun. Heeft u voor Aruba ook goed nieuws? Nou, het is voor mij heel zacht gezegd een goed nieuws, want we zitten midden in de gesprekken. Wij zitten een tranche verder dan de andere landen. En op dit moment gaat het gesprek eigenlijk van hoe gaan we verder met topinkomens, hoe gaan we verder met de ziektekosten daar op de eiland. Dus we hebben de tijd gekregen om wat te kunnen betekenen op die punten. En ja, eerst op de RMR dan hopen wij dat de ambtenaren en iedereen die aan tafel zit tot een goede conclusie kunnen komen, zodat wij ook over kunnen gaan tot het verkrijgen van de. Oké, maar heeft Aruba nog genoeg geld tot die tijd uit te zitten? We proberen alles te doen om rust in de tent te behouden. En we zien het. De eerstvolgende RMR is binnen een week of 3, denk ik. En dan hopen wij heel snel aan uitkomen. Oké, en bent u teleurgesteld? Of? Nee, het is niet teleurstelling. Het is gewoon dat wij nu in de nieuwe samenstelling toch de kans hebben gekregen om goede beslissingen te kunnen nemen. En dat voor die kans zijn we wel dankbaar. Ja. Dus dat toch goede beslissingen genomen kunnen worden. Niet dat onder druk, maar gewoon dat tijd wordt gegund om toch enigszins tot een goede compromis te komen. Ja. Sí. Oh, namin pinang papimento hoje aqui, se me entende bom top salários na aqui mas tingo be ajustar. Pakawagita é parte de seguro médico general que na Aruba. Tem é parte de topinkomens na. Dus tem gesprekken na. Hecho com nós estava dimensionário, não ficar com nota tem trabalho, todo lugar. Pero podemos como dizer que a lopende zaak de um período dimensionário é certa lo que vou por assim. Toma decisão também o governo legítimo mas se tome e hoje nós no governo legítimo que nós vamos negociar de outra base ao de certo compromisso que nós podemos fazer para nós temos rende conta na staat também de Aruba mas a sinergia de ter tudo na ordem para tomar decisão e encaminhar o processo como deve ser é certa o que nós explicamos com os ministérios é sei prometer chegar por exemplo na decisão Sim. Agora e pide de top salário se top interessante para ter pessoa me saco no corso por exemplo de uma discussão de bastante Aruba se tá bem logra so me imagina você não tem um corte em certo salário na Aruba. Wat zien ik ook waarom we in korte top salaris te beginnen de landsbedrijven dan staan. Sim. Zien ik ook ja nós vamos implementar enorme caba para esse ano do diretor novo. Sim. Nanco tem mais tempo caba lo que é importante para nós está que tem norma que quadra com a região de Caribe e lo que é importante está nós não há nós tomar decisão amanhã sabe para de diante juez então nós bordo getikt op de vingers van het holandês para motivo que nós toma decisão que está vai contra de direito de trabalhador pues nós temos conta com diferentes fatores pero já nós começamos a encaminhar o processo nós temos diferentes diretores de diferentes landsbedrijven a começar a assumir a posição a o novo dus agora ainda há de viajar e contrato conforme norma e até toma seu tempo. Então, discussão que prometo nós vai de eleição mesmo da bisanan aqui na Holanda. Agora vamos dievos na introduzir a barca na norma. Até 10 anos, se não terá 10 anos plus, prometo você não por a chega e executar a barca na norma aqui em sua volledigheid. Dus quando eu verwachten ora a bolsa se toma tanto tempo a nós da noite da manhã da milagre, mas sobre que nós tem é mesmo sistema legal por Holanda. De Holanda, de reino nós estamos de Holanda, é sistema legal aqui está. E depois nós temos que ter certo compromisso na mira para nós encaminhar o processo aqui de maneira responsável. Ok. Lá nós vamos comandar com essa comportamento de tudo na junto. Oké, dus we hebben wel aangeleverd, stukken aangeleverd. Ja. Oké, dus als ik het goed uitleg, Nederland moet kijken of Curaçao aan de voorwaarden voldoet. Is voldaan of niet. Oké. Dus in principe hebben wij ons best gedaan. Ja. De stukken zijn gemaakt, geleverd naar
zij willen gewoon dat ze het even maken. Mocht het zo zijn dat jij het echt goed doet, Ja. dan komt het goed. En kunt u iets zeggen over welke voorwaarden dit gaat? Nee, daar ga ik echt niet over hebben. Ik stel echt even bij dat door de Curaçaose regering dit soort informatie doorgegeven wordt. Ja. En dat is ten aanzien van niet verwarring creëren in het verhaal. Ja. Zij gaan erover, zij hebben de wetgevingsjuristen die daarover gaan. Ja. En laat zij het bericht eigenlijk uitbrengen. Ja. Dus daar sta ik eigenlijk bij. Maar daar dat ik heel kritisch en nauwkeurig ben in wat ik vertel. Ja. Want het kan altijd even foutief geïnterpreteerd worden en dat willen we niet. Ja. Bent u teleurgesteld of bent u blij? Ik ben helemaal niet teleurgesteld. Het moet gewoon gebeuren. Sommige dingen moeten gewoon gecheckt worden. Dus het moet nagekeken worden door Nederland. Dat is goed. Ja. Zij moeten het ook kunnen toetsen. Ja. Dus uiteindelijk, daar gaat het om. Ja. Ok, Volgens mij willen we heel Saya graag- podría apoyar a Senegi. Sim. Sí. Ya que het is gaf me nang ku awe. Presentar afu. Próximo momento na melo sigue presentar aqui na Rijksministeriaat. Para o batameting. Su governo novo. Oficialmente. Senhor Manuel, vou na minha papimento já assim cortico. Que decisão tá? Não tem decisão, né? Não tem decisão solamente por lá, não tem que check per raadswacht. Se nós voldoet, Anto, meneer Mensam, se nós voldoet, nós zijn, se nós não voldoet, nós zijn werken de winkel. Dus daar gaat het. 10 puntos nang kuta pisa? Não autoriza para isso is safe. Dat het desmentie niet te accepteren. Oké, bon, dank je. Gewoon even afwachten. Ik bericht bij officieel die van South Sea. Ik ben bestand daarbij contesta. Ik was de positieve zet en negatieve organisatie. Dank je. Oké. En kan dat nog, wordt dat bij de volgende Rijksministerraad dan besloten of is dat weer zo'n machtiging voor Knops en wordt waarschijnlijk bij de volgende? En heeft Curaçao nog genoeg geld tot die tijd? Laatste vraag. Dat kan ik niet vertellen, want ik ben geen minister van Financiën. Oh, dus oké. dat durf ik ook niet te vertellen. Ja, dat is goed. Ja, dank u. Ja. Zie dat we meneer Manuel kutambe. Asali. No zijn het is gaf me nang. Gaat Knops nog eruit komen, weten jullie dat? Nee. Die komt niet eruit. Ja, die zat. Ja. Ik zie Emil niet meer. Nee. Was net Emil. Oké, eu já lá nos lá que aqui na para hoje aqui chonang nós estamos finalizar. Anto nós está queda de contacto com você, que era pendiente.